Mag ich kieken, mag ich kieken, nou wat ik wissen doen. Mag ich kieken, laat mich kieken, nou wat ik wissen doen. Terug in de tijd. Ach, dat klinkt mich doch so schön. Terug in de tijd. Ik ben Tuur en ik ben Sus. Vroeger waren er echte beren in het park en dan gewoon voor deze keer wat terug in de tijd. Hey, dag Tuur en Tom. Dag. Je wilt jij weten over de oude berenkool, heb ik Ja. begrepen. Ja. Wat wil je weten? Of die hij stond. Die oude berenkool die heet Heggestaande en die wordt gemaakt door de leerlingen van de Maastrichtse Ambachtsschool. Dat was het idee van het gemeentebestuur toen ter verfraaiing van het park en het vermaak van de inwoners van Maastricht en omstreken. Hadden de beren ook een naam? Ja, die hadden een naam. De ene heette Max en de andere heette Paul. Dat waren twee mannetjes trouwens. De eerste, ja. Die kwamen van Circus Hagenbeck. Die waren in 1919 zijn die in Maastricht geweest met het circus en die hebben de eerste twee beren geleverd voor Maastricht. In 1950 is het tweede en dat was een echtkoppel, dat waren een manneke en een vrouwke, die hadden Max en Paula. We zien een meneer van 93 jaar gaan opzoeken. Die had vroeger het heel zieks gedaan. Per, wat heeft hij vroeger uitgesproken? Ik ben een brave jongen geweest. Wat heb jij met de beren gedaan in het park? Ik heb ze losgelaten. Die ambitie die zaten altijd vast. Ik vind dat wel een goed risico als je die beren loslaten. Ja, zeker een risico. Dat moet je gewoon niet doen. Maar wie heb je die kooi dan opengekregen? Hoe lag die sleutel aan? De sleutel die hadden getikt. Die hadden ze opgehangen daarachter negen de kool. Er was een ruimte en daar hong die sleutel. Maar dat wist ik. Wat had je daar niet bang voor die beren? Nee, ik was niet bang. Angst koelde ik niet. Heb je een gewoon alleen losgelaten beer? Ja, natuurlijk, dan moesten ze nu zijn erbij pakken. Waarom niet? Dat was te gevaarlijk. Het is wel chic dat de politie je in al die jaren niet heeft gebakken te krijgen. Ja, ik weet het wel. Ik word er maar alleen. En in 1961 hebben ze Max ook nog een keer losgelaten. Max was toen nog maar gans alleen. En met een busje hebben ze die gevangen via een garage in dat busje. En met dat busje hebben ze mij terug naar de kool gebracht. En in 1962 is het derde berenkoppel, omdat we ook weer een manneke en een vrouwtje. Die hadden ook Max en Polla 2 eigenlijk. Die hebben in de kool gezeten en die hebben in 1968 hebben die 3 jong beertjes gekregen. Dat waren Cor, Jackie en Jo. In 1970 is deze nieuwe berenkool geopend. Hadden ze het huis u daar niet gehoord? Nee, eigenlijk niet. De beren, zoals je kunt zien, die leefden alleen maar op beton. In 1991 is Cor gestorven. In 1992 heeft Jackie een spuitje gekregen, want hij was krank. En in 1993 toen is uw beer Jo naar Ouwehands Dierenpark naar het dierenbos verhuisd. Heel veel lui waren daarop tegen. Er is heel veel verzet geweest van lui van Maastricht. En er zijn ook de nudige beuk over geschreven en de nudige protesten. Hoe ik nu zit, heet de bronzen beeldbestander van beer Jo. Dat wordt gemaakt door Michel Huismans. We hopen heel erg dat Beljo hij wat snel op de baan komt zitten. Zo is dat. Mag ich kieken, laat mich kieken. Ik wil kieken, nou wat ik wissen doen. Aan dit plein ligt een van de 2 uitdeelpunten van de voedselbank in Maastricht. Daar werken onder andere moeder en dochter Grietje en Marloes Leenhouts.
Samen met andere vrijwilligers en sponsoren proberen ze de minder bedeelden van Maastricht-West een hart onder de riem te steken. Ik ben Marlies Leenhuis en ik werk al 3 jaar voor de Voedselbank, vrijwillig. Ik ben Lilian Hendricks. Ik werk als vrijwilligster bij de Voedselbank op het Fatimaplein. Met heel veel plezier. Hallo, ik ben Anita Beurschens. Ik ben al 10 jaar de Voedselbank, vrijwillig. Met heel veel plezier. Ik ben Grietje Leenhuis. Ik werk hier aan de hand, ik denk zoiets van 5 jaar. Ik ben Jacques Horus, vrijwilliger van de Voedselbank gedurende 2 jaar. Ik doe dit samen met mijn vriendin Tini Gerards en we doen het met ontzettend veel plezier en inzet. Ik ben Jean Martin, ik ben 57 jaar en ik ben sinds een jaar of 5 vrijwilliger bij de Voedselbank. Op de vraag waarom ik hier ben komen werken, kan ik eigenlijk heel gemakkelijk antwoorden. Ik geloof dat God mij in de wieg heeft gelegd om te kijken naar de andere medemensen. En vooral die wat het een tijdje moeilijk hebben. In mijn vorm is het dan, je hebt niet alleen de voedselbank, maar ook de kledingbank hebben we hier boven. En soms hebben mensen natuurlijk ook behoefte aan kleding. En ja, dan kun je toch ook helpen. Wekelijks gaan bij ons 47 pakketten de deur uit. Dat houdt in, ze worden vanuit Landgraaf hier naartoe gebracht. En daar staan eigenlijk ook nog eens 500 pakketten klaar, die door heel Limburg verdeeld worden. Ik heb zelf 3 jaar bij de Voedselbank kunnen krijgen. En ik heb nu een zaak op de Koning-Kloverstraat. En ik ben blij dat ik andere mensen ook kan helpen. Je wordt aangemeld via een maatschappelijk werker of in ieder geval een dienstverlener die bij jou dagelijks of wekelijks op bezoek komt. Die meldt je aan voor bij Landgraaf eigenlijk en dan krijg je een intakegesprek. En een intakegesprek houdt in van dat ze je financiële gebeuren na gaan trekken en hoeveel geld je uiteindelijk per week overhoudt. En dan word je op een wachtlijst gezet. Je gaan de overkant zien. Yes. Wil ze een Blue Wonder of wil ze afwasmiddel? Gigant. Dat is de bedoeling. Wij hebben zeker nog een wachtlijst. Op het ogenblik hebben we tussen de 175 en 200 gezinnen die nog zitten te wachten op een voedselpakket. Alleen, er is niet genoeg voedsel aanwezig in Landgraaf om de aantallen al te verhogen. Sowieso iedere donderdagmiddag dan. En dan zijn we ook open van 2 tot 5, ook voor mensen die spullen willen brengen. Die kunnen dan hier terecht. En buiten dat, ik woon hier vlak om de hoek. Dus we hebben altijd, kunnen wij hier binnenkomen, mochten er mensen tussendoor, soms komt de aardappelboer of een fruitteler die heel veel fruit over heeft. Die komt het afleveren en ik kan niet op donderdagmiddag. Nou, dan nemen ze contact met mij op en zorg ik dat dat dan toch gebracht kan worden. Is dat voor vandaag? Ja, misschien. Wilt u meer weten over Voedselbank Limburg-Zuid en haar uitdeelpunten? Kijk dan op www.voedselbanklimburgzuid.nl. Oh, daar is het. 100 euro, dat allemaal hè? Vierwilligeren, feliciteren, veldgat te vieren, geef dat dus dat even door. Nathalie, hey, fijne verjaardag wens ik je alvast van mama Nico en nog veel succes met de nieuwbaan. Ja, ik wil mezelf feliciteren omdat ik gisteren jarig was. En wat een super verjaardag. Bij deze wil ik K5 feliciteren met zijn verjaardag. Ja? Ik wil Trudy en Monique, alle twee, het proficiat wensen met die verjaardag. Wat 50 jaar wordt je. Zeg dat goed? Nou, we willen Miranda en Dion feliciteren. Krijgen weer een baby erbij en weer weer opa en oma. Kai, proficiat met een verjaardag komende maand. En we wensen ik dat van Fanny, Luca, ja, en pap uiteraard. Hè. Jong, van harte proficiat. Fijne dag. Mijn mama
mama is ziek. Dan zeg ik vaker dat mama ziek is. Wat zeg je dan? Beterschap, mama? Ja. Oh. Bij deze wil ik mijn man bedanken. Omdat ze de allerleukste man van de hele wereld is. En heel veel van haar houden. Bedankt, mama. Wilt je iemand feliciteren? Dat kan. Veerzien, Stonderdes of Steenses van 2 tot 3 te vinden in Maastricht. Boe, dat huurt je bij het programma Proficiat zondagsmorgens van 10 tot 1.